Ziek worden van borstimplantaten, ook al dacht je je goed voorbereid te hebben. Toen ik op gesprek kwam voor de protheses heb ik de duurste uitgekozen. En heb ik ze zelfs tegen de muur aangegooid, omdat ik zeker wilde weten dat ze niet zouden lekken of iets. En verder in deze Zeeland Nu. Frustratie over vol stroomnet. En afvalrapen van Katzand tot Schiermonnikoog. Goedenavond. Ondernemers zijn nog steeds verbijsterd door het nieuws van netbeheerders TenneT en Stedin dat het Zeeuwse stroomnet vol is. Aanvragen voor nieuwe elektriciteit komen nu op een wachtlijst in Zeeland. Wat natuurlijk heel nadelig is voor starters of voor bedrijven die van het gas af willen of willen uitbreiden. Prins Kunststof Infra op Tolen maakt koppelstukken voor gas- en waterleidingen. Het bedrijf wil graag uitbreiden, maar daar heb je meer elektriciteit voor nodig. En daarvoor kom je nu op een wachtlijst, want het stroomnet is vol. Ik heb een grote spuitgietmachine nog erbij gekocht. Er moet nog een freesbank komen, er moeten nog allerlei machines komen, want we zijn aan het groeien gelukkig. En dan ben je bang van, komt dat tot stilstand? Wat gaat er nu gebeuren? Dat is wel enorme onzekerheid. En ook onzekerheid bij witlofkweker Rijnpak in Sint-Philipsland. Wij staan hier bij ons koelhuis. Hier koelen we de witlofwortelen die we bij Rijnpak gaan gebruiken om witlof te telen. En we gaan hier een paar graden onder nul. Je kunt je wel voorstellen dat we hier enorm veel energie voor nodig hebben om dit klimaat te kunnen behalen. En u was bezig om deze koelcel te verduurzamen, te vergroenen. Nou ja, we hebben ons dak vol liggen met zonnepanelen, dus daar hebben we gedaan wat we konden. Maar wij zijn wel voornemens om uit te breiden. En daar wordt nu een stokje voor gestoken. 2 weken na de mededeling van TenneT en Stedin zijn er nog veel vragen. Er zijn ook momenten dat wij in het weekend bijvoorbeeld veel minder energie nodig hebben. En die energie moet ik terugleveren. En nu is dus de vraag, kan dat nog wel gebeuren? Of gaat op terugleveren ook een stop? En daar krijg ik geen antwoord op. Onduidelijkheid. Ja, absoluut. Ik ben bezig met een nieuw product. We hebben veel kennis. Ik zou dat graag zelf willen gaan produceren. Maar ja, kan dat wel? Moet ik daarvoor naar het buitenland? Zou u nog wel elektriciteit kunnen leveren? Ja, precies. Dat zijn echt grote zorgen. We willen gewoon duidelijkheid. Wat gaat er gebeuren en in welk tijdsbestek is het opgelost? Ja, er wordt gezegd, het duurt nog wel 10 jaar. Ja, dat is natuurlijk onmogelijk. Dan worden we met z'n allen 10 jaar stopgezet. Want zo zie ik het dan. Er zijn veel nieuwe stroomkabels nodig. Maar laten we Zeeland nou niet vol gaan bouwen met masten en verdeelstations, zegt de SGP op bezoek bij Prins in Tolen. De kabels moeten zoveel mogelijk ondergrond, zegt de SGP. Anders gaat ons landschap eraan. We maken van Zeeland geen energiefabriek. Dus je ziet nu al hoe sommige hoogspanningsstations in Zeeland neer zijn geplemd, zeg ik maar plat. Zonder een bosje ervoor of wat dan ook. We weten over de hoogspanningsmasten. Het is constant een strijd om ze zelfs onder de grond te krijgen. Daar gaat Zeeland niet op vooruit. Dus laten we deze tijd ook goed en kritisch gebruiken over hoe we vinden dat Zeeland landschappelijk er ook uit moet komen te zien met deze ontwikkelingen. Directeur Kathleen Metz ziet een andere oplossing. Er worden 2 grote elektrolyzers gebouwd op de Maasvlakte door Shell. En dat is voor waterstof, dat is heel belangrijk. Daar moeten we met z'n allen naartoe. Maar misschien kan dat gefaseerd. Dat we gewoon 1 elektrolyzer bouwen en dat Zeeland dan een beetje meer ruimte heeft, een beetje meer lucht. Dus in plaats van elektriciteit voor waterstof op de Maasvlakte zou die elektriciteit deels naar Zeeland kunnen gaan. Er moet wat gebeuren en anders trekken Zeeuwse ondernemers er zelf de stekker wel uit. Die verhalen heb ik inderdaad gehoord van mensen die zeggen, ja, moet ik verder gaan of moet ik niet verder gaan? En die hebben nu zoiets van, nu wordt mijn bedrijfspand misschien meer waard, want ik kan mijn energie erbij verkopen. Ja, dat is natuurlijk een wereld waar we niet van gedacht hadden dat we erin terecht zouden komen. De elektriciteitsrechten als een soort melkquota gaan verhandelen. Ja, daar lijkt het dan wel op, ja. Tientallen vrijwilligers hebben vandaag meegeholpen om het strand in Katzand schoon te maken. Het gaat om de 10e editie van de Beach Cleanup Tour. In een estafette van 15 dagen gaat de hele Noordzeekust aangepakt worden. Van Katzand tot Schiermonnikoog. Dit jaar ligt de nadruk vooral op sigarettenpeuken. Ja, we zouden het fantastisch vinden als mensen natuurlijk hun eigen peuken meenemen, weer terug naar huis. En dat geldt voor al het afval. Maar ook dat we beleid kunnen gaan voeren en dat we rookvrije stranden kunnen gaan invoeren. Dus dat we samen optrekken met gemeentes. Beslist iets om over na te denken en ook ervaringen van andere gemeentes te delen met elkaar van hoe werkt dat dan?
Hoeveel kilometer strand hebben jullie in Sluis? 17 kilometer, dus dat is heel veel. Renesse die heeft het al in 2019 ook ingevoerd. Noordwijk en Den Haag en Goeree-Overflakkee die heeft het nu ook opgenomen. Dus daar gaat het ook plaatsvinden. Dus je ziet dat daar al wel een positieve beweging gaande is. Op vakantie, op schouwen, maar ook aan het werk. Deze politievrijwilligers springen bij in de provincie nu het zo druk is met toeristen. Ze verblijven met hun partner of gezin in een vakantiehuisje. Van de 7 dagen dat we hier zijn, hebben we 4 werkdagen en 3 dagen vakantie. Is het leuk, Willem? Het is hartstikke leuk om te doen. En de politie is er blij mee. In de zomer is het aantal mensen op Schouwen-Duiveland verdrievoudigd. Dus de extra hulp is hard nodig. En dat er veel Duitsers tussen zitten, daar kan deze Brabander best mee overweg. Duits gaat ook redelijk goed. Daar kan ik ook best wel mee uit de voeten. En we hebben ook nog altijd zoiets van handen en voeten en gebarentaal. Dan komen we een heel eind, hè? Hallo. Dat is die Charlotte. Charlotte. Hoe is het met Charlotte? In de stationshal in Middelburg worden vanaf vandaag 21 ideeën van studenten om de stad op te vrolijken tentoongesteld. Het is bedacht door een ondernemer die zelf een viskiosk in Middelburg heeft. Door iets kleins, bijvoorbeeld een nieuwe kiosk of een nieuw ontwerp, kun je dus eigenlijk als een pareltje toevoegen aan het bestaande straatbeeld. Mensen kunnen stemmen op het mooiste gebouw, maar de kans dat die ook echt gebouwd wordt is nihil. Ik heb zelf 2 kiosken. Eén van de kiosken heeft 10 jaar geduurd voordat ik daar een vergunning voor had. Het project wordt betaald door Europa, bedoeld om binnensteden levendiger te maken. Ook Goes, Vlissingen, Terneuzen en Hulst doen daaraan mee, maar wel ieder op een andere manier. Geen borstimplantaten laten plaatsen, maar ze eruit laten halen. Steeds meer vrouwen kiezen daarvoor. Siliconenborsten leken jarenlang een uitkomst voor kleine of beschadigde borsten. Inmiddels worden ze vaak gezien als de oorzaak van veel klachten. De 31-jarige Lizzie uit Vlissingen en Selina van 32 uit Oost-Soeburg kunnen daarover meepraten. Extreme vermoeidheid, burn-out klachten, haaruitval, B12 tekort, geheugenverlies. Ik begon met mijn lymfeklieren, daar kreeg ik allemaal knobbels en ik had 4 jaar lang koorts. Paniekaanvallen, angstaanvallen, hartkloppingen, vermoeidheid en vooral veel ontstekingen. Lizzie en Selina, die hun borstimplantaten zo'n 10 jaar geleden lieten plaatsen, kampen dus met allerlei klachten. Veroorzaakt door siliconendeeltjes die uit de protheses zweten en in het lichaam terechtkomen. Het RIVM doet momenteel grootschalig onderzoek naar het verband tussen siliconen borstimplantaten en gezondheidsklachten. En hoewel er 10 jaar geleden nog minder over bekend was, deed Selina toch het nodige voorwerk. Toen ik op gesprek kwam voor de protheses heb ik de duurste uitgekozen. En heb ik ze zelfs tegen de muur aangegooid, omdat ik zeker wilde weten dat ze niet zouden lekken of iets. Dus ja, in mijn ogen heb ik er voldoende onderzoek naar gedaan. Maar wat de vrouwen dan nog niet weten is dat de borstimplantaten helemaal niet hoeven te lekken om toch problemen te veroorzaken. Bij beide is door een arts vastgesteld dat hun klachten gerelateerd zijn aan de siliconen in het lichaam. Voor Lizzie reden om haar borstprotheses begin dit jaar te laten verwijderen. En dat heeft resultaat. Lichamelijk gaat het gelukkig de goede kant op. Mijn klachten zijn grotendeels verdwenen. Sommige klachten heb ik nog, maar dat duurt nog even voordat voordat ik me helemaal beter zou voelen. Maar vanaf de buitenkant, ik ben best wel verminkt. En dat doet geestelijk wel wat met me, ja. Ja, dus dat is moeilijk. Ja, snap ik. Ja. Selina wordt binnenkort geopereerd. Een spannende ingreep. Ik vind het eng, maar ik kijk er ook wel naar uit. Ik weet dat ik het voor iets doe. En ik heb ze al afgestoten, nu in mijn hoofd. Ik heb zoiets van, ik kan er niet meer van genieten. Ze moeten eruit. Beide vrouwen hopen met hun verhaal anderen wakker te schudden. Ze hebben namelijk behoorlijke spijt van hun borstvergroting. Het voelt als een soort narekening, zo van chips, had ik het toch maar niet gedaan. Ik had liever kleine en mooie borsten dan kleine en verminkte borsten. Ja. Hier en daar viel nog een flinke bui vanmorgen, vooral rond de Westerschelde. 's Middags stapelwolken, maar zeker ook wat zon.
En het werd 19 à 20 graden. Vannacht gaat het weer regenen. En ook morgen is dat het geval. En dan komt er ook nog harde wind bij. Tja, regen, regen en nog eens regen. We zijn een nieuwe maand begonnen. En dat is maar goed ook, want de maand juli was bar en boos. Het is lang geleden dat er zoveel regen viel in juli. 5 juli was de natste dag met 25,4 mm neerslag. En meer feitjes vind je in onze app en op omroepzeeland.nl. Tot zover. Ik zie u graag morgen weer. Een fijne avond.